Ik ga de gasten eens even zich laten voorstellen. Ik zeg goedenavond. Goedenavond. Kijk eens wat een lekkere, heerlijke, heldere stem. Dank je. Ja, dat is ook voor de luisteraars. En kijkens is natuurlijk voor de kijkers. Stel je even kort voor. Ja, ik ben Eva-Katrien Schreuder. Ik ben therapeut, moeder. Ik ben trainer en ik heb een boek geschreven. En heb je ook nog vrije tijd? Ja. Ja, moeder zeg je, hè, therapeut, trainer, boek geschreven ook nog. Nou, als je al moeder bent tegenwoordig, nou, top hoor, top. Ik heb altijd gezegd, een werkende huisvrouw, poepoe, ik zou niet met haar willen ruilen. Nee, nou ja, huisvrouw wil ik mezelf dan ook weer niet noemen. Oké, je hebt hulp in huishouden. Nee, maar dat even terzijde. Zou jij al een tipje van de sluier willen oplichten voor de kijkers en luisteraars waar wij het vanavond over gaan hebben? Nou, ik kan in ieder geval zeggen dat we het denk ik wel over hoogbegaafdheid gaan hebben. Hoogbegaafdheid. Ik voel me niet aangesproken, maar we gaan het horen. Laten we eens beginnen bij jezelf, Eva-Katrien. Waar zouden de mensen jou van moeten kennen? Waar zouden de mensen van mij van moeten kennen? Ik heb een praktijk in Heerlen. Ik heb een praktijk voor kinderen en gezinnen. Ik denk dat mensen me daar wel van kennen. Daarnaast ben ik inderdaad ook trainer. Ik geef een hardbegaafd training die ik zelf ontwikkeld heb. Voor een hardbegaafd training. Hardbegaafd? Ja, dat is een zelfbedacht woord. Okay. Dus, althans niet door mij zelf bedacht, maar door mijn man. Ja. Maar dat is een training die ik geef. Die ik ook zelf ontwikkeld heb. Voor hoogbegaafde kinderen. Dus ik denk dat mensen me daarvan zouden kunnen kennen. Ja, dan ga ik maar meteen met de deur in huis vallen. Hoe kwam je daarop en hoe ontwikkel je zoiets? Ik deed een opleiding tot integratief therapeut in Antwerpen. Wacht even. Nog eens even dat woord. Integratief therapeut. En wat betekent dat? Nou, dat is een therapiestroming, een psychotherapiestroming waarbij eigenlijk verschillende stromingen samengevoegd zijn. Waardoor je eigenlijk veel holistischer, dus breder, met een bredere blik naar cliënten kan kijken. En ook met een bredere blik kan werken met mensen. Dus je werkt niet alleen bijvoorbeeld toekomstgericht, maar je werkt ook lichaamsgericht. Je werkt niet alleen op de veranderen van gedachten, maar je werkt ook aan het veranderen van gedrag. En dat gaat vanuit allerlei verschillende technieken die je daarvoor kunt inzetten. Ja, nou zie je al, je hebt 6 zinnen nodig om dat woord even uit te leggen. En dat bedoel ik. Ik bedoel, ik kende dat woord ook niet. Dus ik had daar graag de uitleg bij. En de luisteraar natuurlijk ook. Goed, daar was je mee bezig. En toen? Ja, ik was die opleiding aan het doen. En zo aan het begin van die opleiding kwamen wij erachter dat onze middelste zoon... Ja, misschien was het al wat eerder. Kwamen wij erachter dat onze middelste zoon Julian hoogbegaafd was. Hoe kom je daarachter? Nou, hij ging voor de tweede dag naar groep 2... en de juf wilde een gesprekje... waarna ik dacht dat hij iets gesloopt had of iemand pijn gedaan had. Ja. En toen zei ik van, vertel het me nou maar. Zei ze, ik heb het vermoeden dat hij hoogbegaafd is. Waarna ik heel hard moest lachen, want het was wel een slim kind... maar hij fiezelde zich vooral overal langs. Dus dat vermoeden had ik niet meteen. Maar ze vond toch dat we dat wat moesten laten bezinken... want ze zag wel echt dingen die wat belletjes deden rinkelen. Heeft ze toen tips gegeven van gaan ze dit of doen ze dat? Nou nee, ze heeft vooral gezegd van lees er maar eens wat over. Oké. En met dat ik erover ging lezen... vielen er wel wat puzzelstukjes op hun plek. Waardoor we er toen toch voor gekozen hebben om het te laten uitzoeken. En dan ga je dat onderzoeken. Hè. Dus dan wordt er een intelligentieonderzoek afgenomen bij je kind. Mm-hmm. En dan komt daar een uitslag uit. Hoe ervaarde hij dat zelf? Ja, we hebben toen niet meteen gehad over hoogbegaafdheid met hem. We hebben eigenlijk vooral gehad over het feit dat er een meneer kwam... die spelletjes met hem ging doen. Ah, oké, ja. Want wij hadden ook zoiets van... je gaat een kind dan ook een gevoel geven dat het iets moet... en het moet presteren. Terwijl, misschien komt er een andere uitslag uit. Het is niet hoogbegaafd. En dan heb je kind eigenlijk wel al
daarmee iets aangegeven. En als dat niet is, dat vonden wij dan op dat moment heel sneu. Dus plat... Of ja, eigenlijk slaat het helemaal nergens op dat we dat sneu vonden, maar goed. Dus platweg gezegd, tussen aanhalingstekens, spelenderwijs onderzoeken inderdaad of het kind hoogbegaafd is. Nou ja, kijk, zo'n test behelst een aantal onderdelen. Mm-hmm. En hij was nog heel jong. Hij zat net in groep 2, dus hij was net 5. Mm-hmm. En die test is dan opgedeeld in een aantal onderdelen. Bijvoorbeeld puzzels, afbeeldingen waar iets ontbreekt. En ik wist hoe die testen in elkaar zaten, omdat ik dat in mijn opleiding pedagogiek ook al gezien had. Ik had die testen al gezien. Mm-hmm. En ik wist dat dat voor kinderen ook een vorm van spelletjes doen kon zijn. Ik wist dat voor hem dat zo zou kunnen zijn. Dus ik wilde die druk ook vooral niet op hem leggen. Van, goh, je gaat nu een test doen en dat is belangrijk. En ja, hoogbegaafde kinderen zijn vaak heel gevoelig. Dan krijg je alleen maar een kind dat heel zenuwachtig is en heel goed wil presteren. En dat leek me niet zo verstandig. Jij dacht van laten we maar eens eerst die test afwachten en daarna zien we verder. Ja, dat dacht ik. Eva Katrien, we hebben het over hoogbegaafde kinderen. Laten we maar meteen op het thema Julian komen. Mm-hmm. Even kort door de bocht, met alle respect voor Julian natuurlijk. Hij had die testen gedaan en bleek dat hij hoogbegaafd was. Ja, toen bleek dat hij hoogbegaafd was. Daar is veel meer achteraan gekomen. Kun je het er emotioneel gezien even kort over hebben? Ja, zeker. Oké, vertel. Julian is op 3 november 2019 kreeg Julian in de ochtend een hersenbloeding. Mm-hmm. En op 4 november in de middag is Julian overleden in 2019. Mm-hmm. Hij was op dat moment, dat andere verhaal, dat voortraject en de hoogbegaafdheid, et cetera, daar gaan we dadelijk misschien nog even over hebben. En ook welke therapie dat jij ontwikkeld hebt. En een boek wat er aan gaat komen. Hè? Dus er komt nog heel veel. Blijf bij ons. Kijkers en luisteraars, blijf bij ons. Julian die was met een jaar of 9 ook met muziek begonnen. Vertel even over meneer Bombrini. Ja, Julian was op meerdere manieren met muziek bezig. Enerzijds speelde hij al een hele tijd piano. Had al met zijn 5e drumles. Mm-hmm. En voor zijn, ik denk 9e verjaardag kreeg hij van ons een les van Massimo Bombrini. De zoon van Angelo, ja. Ja. Waarbij hij Ableton-les kreeg. En Ableton is een manier van muziek maken met je computer eigenlijk, makkelijk gezegd. Ja. En dat vond hij fantastisch. En Massimo heeft hem wat fijne kneepjes geleerd. Daarna heeft hij nog een cursus gedaan. Een korte cursus. En dat vond hij fantastisch. En daarmee is hij aan de slag gegaan. En we hadden de apparatuur in de kelder staan. En daar is hij stevig mee aan de slag gegaan. Daar heeft hij allerlei nummers mee gemaakt. Samen met zijn broers ook. Nou, we gaan luisteren naar het nummer, zeg het maar. Nu meteen. En waar komt die kreet vandaan? Ja, dat is van zijn broer Abel. Die alles nu meteen moet hebben. Abel met Ableton, vind ik leuk bedacht. Ja goed, Ableton. Ableton. Julian Schreuder met Nu meteen wilde ik zeggen. 1, 2, 3, nu meteen!
wij hadden nu meteen gehoord, aparte muziek ook, hè? Je moet, ik had al bijna op de lippen liggen, je moet al hoogbegaafd zijn om zoiets te maken. Ja, heel muzikaal in ieder geval. De hele plaat staat vol met nummers die hij zelf bedacht en zelf gemaakt heeft. Er staan ook een aantal... want hij heeft, naar aanleiding van zijn overlijden, is er een plaat gemaakt met zijn muziek. Mm-hmm. Daar staan ook een aantal pianonummers op die hij zelf bedacht en geschreven en gespeeld heeft. Dus maar inderdaad, dat is wel een hoog iets, ja. Hoe kwamen jullie aan die recordings dan? Hij heeft natuurlijk met Ableton is het allemaal opgenomen. En hij filmde zichzelf vaker als hij piano speelde. Dat was natuurlijk dan ook wel best wel een beetje ijdel. Ja, dat mag ook. en zo hebben we die gelukkig kunnen bewaren, ja. Oké, nou kom jij... ik kan me voorstellen, je komt in een gigantisch rouwproces, hè, waar we het uiteraard niet over gaan hebben. En toen begon jij te denken aan een therapie te ontwikkelen? Nou, in het laatste jaar van mijn opleiding moest ik een eindwerk schrijven. En Julian is in dat laatste jaar overleden. Mm-hmm. En ik heb gekozen om toch iets te schrijven waar ik al die hele opleiding mee bezig was. Maar ik doe nou even... Wacht even. Ik doe even iets aparts wat ik niet zo vaak doe. Wacht even. Ik pak even het petje. En ik doe het petje voor jou af. Kijk, ik doe even het petje op en dan doe ik het petje voor je af. Want als je dat op kan brengen in zo'n jaar... Ja, dan... wat kan ik erover zeggen? Heb je de kracht kunnen putten? Nou, het is meer het bezig kunnen zijn. Kijk... Maar niet het vluchten naar, hè? Nee, want verdriet is er steeds geweest. En Julian zat ook heel erg in dat eindwerk. Mm-hmm. En dat eindwerk, dat ging over... Dat werd een methode voor hoogbegaafde kinderen... Mm-hmm. Die hardbegaafd heet. En Julian zit daar op zoveel manieren in... net als mijn andere 2 kinderen. Mm-hmm. Omdat ik natuurlijk heel veel ervaring over hoogbegaafdheid... aanvankelijk op heb gedaan in mijn eigen gezin. In de privésfeer. Niet toevalligerwijs, het was gewoon zo. Ja, het bleek zo te zijn, ja. Julian was niet de enige, hè? Nee, zijn 2 broers zijn ook hoogbegaafd. Alsjeblieft. Nou ja, dat is het. Het lijkt altijd heel, heel leuk... Maar ja, het hoogbegaafd zijn is... Vandaar dat ik die methode heb ontwikkeld... en daarna ook, de aanleiding daarvan ook het boek heb geschreven... hoogbegaafdheid brengt nogal wat haken en ogen met zich mee. Kan jij, zonder je natuurlijk je hele therapie te verklappen... kan jij een tip van de sluier oplichten daarover? Nou, mijn training en mijn boek zijn eigenlijk erop gericht... Wat je ziet bij hoogbegaafden is dat ze vaak... vastlopen in ofwel dat denken... omdat ze natuurlijk cognitief heel sterk ontwikkeld zijn. Mm-hmm. Op het moment dat er iets gebeurt... schieten ze enorm in hun hoofd. Mm-hmm. Of ze schieten enorm in hun gevoel. In angsten, in veel te ver doordenken... en daar bang voor worden. Waardoor ze niet meer tot fatsoenlijk handelen komen... of tot echt goed gericht handelen komen. Mm-hmm. En zowel mijn methode als mijn boek... dus mijn training als mijn boek... zijn erop gericht om dat wat in beweging te krijgen. Dus juist dat hoofd en dat hart wat met elkaar te verbinden. Dat geweldige denken en dat enorme voelen wat met elkaar te verbinden. Rust brengen, denk ik, hè? Ja. Rust brengen. Ja, zodat het gericht handelen weer wat meer in beeld komt. Mm-hmm. Dus je kunt je voorstellen... een kind dat iedere avond... neem ik een voorbeeld van mijn eigen kinderen. Een kind dat steeds piekert over die House bijvoorbeeld... toen dat zo speelde. Mm-hmm. En wat als dat gebeurt en wat als dat... en daar heel erg diep en ver over gaat nadenken... ja, dat loopt vast. Want daar is geen oplossing voor. Je ziet het nu met kinderen die heel erg gaan piekeren... over Oekraïne en kernwapens. En daar is geen oplossing voor op dit moment. Dus zij zullen ook daar wat rust in moeten gaan vinden. En mijn methode richt zich dus juist op dat soort momenten. Van hoe kun je nou dat denken en dat voelen wat meer in lijn krijgen. En wat meer rust ontwikkelen. En toch bewegen. Hè? Niet in die kramp schieten en dat ze niet meer vooruit komen. We hadden het over de ontwikkelde therapie.
En daar kwam meer achteraan, hè? Ja, ik schreef dat eindwerk en dat werd een training. Maar terwijl ik dat eindwerk schreef, werd ik begeleid door een mentor. En die bleek getrouwd met een uitgever. En zo enthousiast over mijn eindwerk en de methode en de training... dat ze het graag zou willen uitgeven als boek. Dus naar aanleiding van mijn afstudeerwerk... een eindje daarna ben ik het om gaan schrijven naar een boek. En dat komt in juni ergens uit. Oh, dus ik heb een primeur. Ja. Hey, nee, de primeur heb ik niet, maar wel de aankondiging dat er iets aankomt. Ja. Hoe heet het boek? Mijn kind heeft een Ferrari-brein van hoogbegaafd naar hardbegaafd. Nou vergis ik mezelf. Zeg dat nog eens even rustig. Mijn kind heeft een Ferrari-brein van hoogbegaafd naar hardbegaafd. Ja, dat Ferrari, dat ligt me een beetje op maag, maar daar kunnen we nou ook niks aan doen. Max doet het wat minder en Ferrari doet het wat beter. Maar ja, dat zal niet zo verzonnen zijn, want dat was op dat moment nog helemaal niet bekend. Hè? Nee, en dat was mijn associatie ook niet. Mijn associatie was vooral, ja, wat gaat nou heel erg snel? En ik noemde dat bij mijn kinderen altijd van, jouw brein gaat zo snel. Je hebt een Ferrari-brein. Mm-hmm. Maar je moet er wel iets mee doen. Want je kunt een Ferrari hebben en die in de garage laten staan... en naar de supermarkt rijden 2 straten verderop. Maar dan heb je er niet zoveel aan. En als jij hoogbegaafd bent, kun je er iets mee doen. Of je kunt er niks mee doen... en dan laat je Ferrari in de garage staan. Mm-hmm. Is misschien beter nu met de benzineprijs. Maar nee, dat al zijn. Ja, maar dat was nog voor die tijd. Ja. Je had het net over dat boek dat binnenkort uit gaat komen. Een grote complimenten, hè? Een training. Iemand die nou een hoogbegaafd denkt, ik moet zo zeggen. Iemand die denkt een hoogbegaafd kind thuis te hebben zitten. Wat moet hij doen? Allereerst een kind heel hard knuffelen. Ja. Maar dat moet je ook doen als je niet een hoogbegaafd kind thuis hebt zitten. Jij zei het al, maar goed. Ja, wat moet je doen? Vooral je kind laten. En op het moment dat je ziet dat er dingen misgaan... dat het op school misgaat... dat je kind onderprikkeld is op school... of dat het moeilijke vriendjes krijgt... dan wordt het tijd om te kijken... hey, gaat het goed? Om steun te zoeken, bedoel je? Ja, kijk, als een kind angstig is... of als je echt ziet van... nou, het loopt toch wel vast op bepaalde fronten... maar anders vooral lekker kind laten zijn. Mm-hmm. En wanneer adviseer jij dan om die test te laten doen... waar we het daar straks over hadden? Ja, ik adviseer het zelf in die zin pas... op het moment dat het inderdaad moeilijk wordt. Daarvoor, als een kind zich prima redt... en het zit sociaal goed in zijn vel... en het gaat goed op school... ja, nogmaals, laat het vooral lekker kind zijn... en dan gaat het goed. Dan hoef je daar verder niet. Maar op het moment dat er dingen vastlopen... zou ik zeker zeggen... ja, ga kijken dat je je kind laat testen. Of als je het vermoeden hebt... en leg er niet te veel druk op. En zoek hulp op het moment dat het sociaal-emotioneel vastloopt. Ik wil jou bedanken voor de komst naar de studio... maar ik wil nog 1 ding aan jou vragen. Wanneer komt het boek uit en waar? In juni en het is via uitgeverij Witstand. Ja. En het gaat te koop zijn op bol.com. En ik hoop ook in Heerlen bij boekhandels. En er komt geen officiële presentatie? Ja, maar die heb ik nog niet gepland. Dus dat volgt dan nog. Lucie, regelen, want jij presenteert het dan, hè? Denk ik, Lucie van der Meeraker natuurlijk. Want via Lucie van der Meeraker ben ik ook aan dit item gekomen. Dank je wel nogmaals, Lucie. Ja, ik wil je man, je kinderen en jou succes wensen met alles wat over je pad komt. Dank je. Als er iemand geïnteresseerd is aan de muziek van Julian Hermans... dan komt ergens in het 2e uur nog een plaatje van hem voorbij. En als ze het plaatje nog zouden willen hebben, wat moeten ze dan doen? Contact opnemen met mij of zoeken op Spotify naar Putty Lollian. Want dat was zijn artiestennaam. En daar is zijn muziek te vinden. En wie een echte LP wil, die moet vooral contact met mij opnemen. Want die zijn nog verkrijgbaar. Oké. Eva-Katrien kan niet missen. Hè? Want daar hadden we het al over. Een zeer speciale naam ook. Hè? Ja. Goed. Groet aan iedereen die mij kent. Groet aan iedereen die jou kent. En ik zou zeggen, net als aan alle andere gasten... Adieu. Die, hè? Adieu.